verkeerd hebt zijn. Als er iets gebeurt wat jij niet wil. En niemand zet de aarde even stil. We drijven op de tijd. Eindeloosheid. Drijven op de tijd. Het leven gaat zoals het gaat. En de wereld draait aan. Baan gewoon als altijd. Zonder opzien, zonder spijt. Je kunt niet vluchten voor iets wat je niet wilt horen. Je kunt niet vechten voor iets wat jij hebt verloren. Dus laat het nu maar gaan en geef je over. Drijven op de tijd. Het leven gaat zoals het gaat. En de wereld draait hard. Baan gewoon als altijd. Zonder opzien, zonder spijt. Eindeloosheid. Drijven op de tijd. Het leven gaat zoals het gaat. En de wereld draait haar baan gewoon als altijd. Zonder omzien, zonder spijt. Dank je. Dank je wel. Ja, het volgende lied heet Mag ik bij je zijn? En nou, als het gaat om relaties, dan zit je soms in mooie fases, maar ook soms in lastige fases. Heb je de neiging om achteruit te kijken van wat heb ik fout gedaan, wat heeft de ander fout gedaan? En soms is het gewoon goed om vooruit te kijken en samen een nieuw doel te stellen. Mag ik bij je zijn? 1, 2, 3, 4... Gewoon opnieuw beginnen. Mag ik bij je zijn? Laat je mij weer binnen. Zullen we weer vechten om te winnen? Mag ik bij je zijn? Zullen we weer in elkaar geloven? Halen we het beste in ons naar boven? Laten we het vuur niet zomaar doven? Mag ik bij je zijn? Het laatste woord hebben we nog niet gezegd. Dit is niet voorbij. Het is nog niet te laat. De laatste stap hebben we nog niet gezet. Luister nu naar mij. Voor je verder gaat, kunnen we gewoon opnieuw beginnen. Mag ik bij je zijn? Laat je mij weer binnen. Zullen we weer vechten om te winnen? Mag ik bij je zijn? Zullen we weer in elkaar geloven? Halen we het beste in ons naar boven? Laten we het vuur niet zomaar doven? Mag ik bij je zijn? Kijk vooruit en niet langer achterom. Zet de dag vandaag in een ander licht. Geef me nog een tweede kans. Laat me hier niet staan. Als ik je nu vraag, doe de deur niet dicht. Thank you.
is geen zekerheid waar deze weg toe leidt. Als we maar samen gaan, kan ik de wereld wel weer aan. Dus blijf, kunnen we gewoon opnieuw beginnen. Mag ik bij je zijn, laat je mij weer binnen. Zullen we weer vechten om te winnen. Mag ik bij je zijn, zullen we weer in elkaar geloven. Halen we het beste in ons naar boven. Laten we het vuur niet zomaar doven. Mag ik bij je zijn, mag ik bij je zijn, mag ik bij je zijn. Aan tafel Marcel en Bas. Marcel en Bas. Vandaag de hele dag hebben gezorgd voor een lekkere muzikale afwisseling. Was het yes. En we hadden ook afgesproken van, nou weet je wat, gaan we aan het eind van de show even lekker aan tafel. Ik moet eerst nog eens een vraag stellen. Wie schrijft jouw tekst eigenlijk? Ja, goede vraag. Hey, ja. Wim Rehbergen. Ja, ik zei dat. Wim kon er graag bij. Ja, Wim. Hij kon er wel bij. Maar we hebben 4 microfoons, 4 plaatsen. We moeten ons natuurlijk ook netjes aan die afstand houden. Dus vandaar. Maar Wim schrijft jou de teksten. Hoe ben je met Wim in contact gekomen? Nou, Wim en ik, we kennen elkaar al. We hadden het net over. Een jaar of 20, 25. En, dat is een ruim begrip. Sorry? Dat is een ruim begrip. 20, 25. Ja. Ja, maar wel heel lang, wel heel lang geleden. Gaan we het daar nou over hebben? Maar stel ik een keer een vraag. Ik drumde, Wim speelde gitaar en we speelden gewoon in bandjes. En we woonden allebei in Veenendaal en zo kwam het. En op een gegeven moment zijn we samen gaan schrijven. En Wim de tekst en ik de muziek. En ja, er ontstonden liedjes. Ja. Matchmade. Ja. Ja, mooi, mooi. Ja. Bas. We hadden het net al even over het Koerenpark. We hebben net al even een gesprekje gehad. Yep. We willen daar graag bij zijn. Ja, leuk. Kun je wat meer over vertellen? Ja, nou ja, eindelijk weer eens een keer een optreden voor echte mensen. Dat zijn er weinig de afgelopen weken. Ik zat er anders lekker publiek te vandaag lezen. Is daar onderdeel van. Vandaag is daar onderdeel van. Natuurlijk de afgelopen maanden alleen maar livestreams en dat soort festivals tussen aanhalingstekens gedaan. Elke maand een nieuw nummer, hè? Ja, dat sowieso. Voor mij stond dit jaar iedere maand een nieuwe single uitbrengen. Dus in ieder geval heel veel nieuwe muziek uitbrengen. Mm-hmm. Maar ja, heel veel spelen zat er niet bij. Maar volgend weekend hebben we hier in een heel klein mooi parkje in het Koelhoorn Park een klein festivaletje. Waar ik eigenlijk dit jaar met band zou spelen, maar dat gaat niet door. Dus dat hebben ze kleinschalig gedaan, nu met zittend publiek. En dat gaat volgens mij wel heel gaaf worden. Dat is van Muziek bij de Mode, toch? Ja, die zijn nu onder een tentje gaan zitten in plaats van bij de molen. Maar wat ik daarvan gezien heb, ik ben er nog niet zelf geweest. Maar dat zijn hele mooie avonden te zijn. Dus. Ja. Een mannetje of 60 kunnen daar geloof ik wel zittend genieten van. Hè? Ja, zoiets. Ja. Ja. Ik ken de aantallen niet exact, maar ik heb net ook wat opnames gezien. Ja. Billy Brabant was de verleden week. Precies. En die zijn volgende week bij ons. Ja, zo wisselt op dat elkaar ook. Ja, precies. Marcel. Waarom alleen Nederlandstalen? Ja, je gaat er wel extra voor zitten. Die vraag. Marcel. Stilte. Ja, dan krijg je even de tijd om. Hè? Puur Nederlandstalig. Is dat het totaal repertoire wat je doet? Ja, het is alleen Nederlandstalig. Je bent perfect te verstaan, hoor, in het Nederlands, daar gaat niet om. Maar is dat een bewuste keuze? Ja. Ja, ik denk één, omdat het is mijn moedertaal. Mm-hmm. En ook, ik vind dat ik gewoon een goede reden moet hebben om het in het Engels te doen. Ja. Nederlands is ook een mooie taal, toch? Het is een prachtige taal. Ja. Ja. En en in mijn Engelse uitspraak is ook niet zo heel geweldig. Dus ik geloof niet dat het een succes wordt. Ook een goede reden, ja. En het was gewoon uitproberen. En wat we terugkrijgen van mensen die het horen is dat ze wat we proberen over te brengen, dat hun dat pakt, dat hun dat raakt. En hoe weet ik nog waar ik sta in een wereld vol onzekerheid die wankel is, willekeurig ongeleid. Met mijn ogen dicht zoek ik op de tast naar een evenwicht. En ik leef, ik ga door de dagen als een golf gedragen door de zee. Op de stroom word ik voortgedreven. Ga ik door het leven,
in het ritme mee. Zeg me, waar kan ik nog heen? In een wereld die me vaak benauwt, die mij verward. Veel te kil en veel te koud. Waar vind ik een stil moment? In een wereld die luidruchtig is, chaotisch is. En veel te snel en vluchtig is. Met mijn ogen dicht zoek ik op de tast naar een evenwicht. En ik leef, ik ga door de dagen als een golf gedragen door de zee. Op de stroom word ik voortgedreven, ga ik door het leven in het ritme mee. Geef me ritme waar ik ga of sta. Geef me rust in mijn bestaan. Wijs de richting aan een rode draad. Een houvast om door te gaan. En ik leef, ik ga door de dagen. Als een golf gedragen door de zee. Op de stroom word ik voortgedreven. Ga ik door het leven in het ritme mee. En ik leef, ik ga door de dagen. Als een golf gedragen door de zee. In het ritme mee. Dankjewel. Dankjewel.